Ik ben een man van jachtjes, ja. Ja, altijd ook al west. Ja? Ja, dit is al, ik denk zo'n 24 jaar. Dat ik het in een kerstsfeer had en de laatste 2 jaar ben we met deze Polar Express in de war. Zo hé. Ja, mooi hè? Ja. Ja. En joh, hier er nou een afstandsbediening bij. Ja, die heb ik. Hè. Dan kunnen we even een beetje reek voor de mensen als je er komen. En vooral ik, Ben vinden dat prachtig hè? Oh ja. Dus, Maar ben jou dan ik eigenlijk een groot band? een beetje wel. Ja, ja een beetje wel. Ja. De kerst van die door te Hashen. Dat zou misschien kennen, ja. Het is eigenlijk zo'n een op schaal maken trein op een boerenween, maar op een onderstel. En daar hebben we eigenlijk de Polar Express van maken. En we zijn van, maar dat maakt in de verlichting, want dat was dan juist net. Nee. Dus ja, er moet wat ledverlichting bij. Maar hoe kom je erom? Hoe komen we erom? Ja, we hadden hem eigenlijk van een groepje jongens die hadden hem uit Enschede wij hadden. En die jongens zelf komen uit Nijwier, Achterdagem. En die hadden broekt in de optocht van het dorpsfeestweekend. En bij Christ hadden wat lampjes? Daar hadden de lampjes bijvoorbeeld bij, vind ik. Ja, dat vind ik wel. Ja. En nou, ik het misschien wat uitbundig, maar dus juist dat ik wel steeds meer. Hè. Ja, want je had de buren ik al ondersteunen zeker. Ja, de buren hebben ik ondersteunen. Ja. Maar de oerburen ben dan net zo fanatiek zeker? Nee. Die kennen Zinnenbril wel op in het huis. Ja, nou als je weer woont iets kakelaar tussen, ja, jongens en jou wel en dan gaat het eruit. Oh ja. Ja. En waarom ben je dan hier gelukkig van? Nou, ik vind sowieso altijd de decembermaand een fijne, feestelijke, gezellige maand. En daar ben ik mensen die hadden er helemaal niks mee, die haast ik. Ik vind het altijd prachtig.